In alle stilte wordt hier in Almere gewerkt aan die revolutionaire nieuwe manier van steunzolen maken. En dankzij het coronakrediet kan de ontwikkeling ervan gewoon doorgaan. Caroline van Heijkamp. De printer die is er nog niet, maar wij zijn ondertussen al wel een heel stuk verder gevorderd met de ontwikkeling van de software. Want dat is eigenlijk wat jullie doen, hè? Het gaat om de software. Ja, dus wij proberen bestaande technologie die er is en nu gebruikt wordt door artsen te koppelen aan een 3D-printer, zodat er producten gemaakt kunnen worden die voor de patiënten voor mensen die in dit geval steunzolen nodig hebben, gebruikt kunnen worden. Hoe belangrijk is nou zo'n overbruggingskrediet? Ja, voor ons was het enorm belangrijk. Wij hebben de locatie hier gehuurd. We hebben allemaal mensen die voor ons werken. We zitten midden in het ontwikkeltraject. We hebben ontwikkelingskosten, maar ook het patent wat geregistreerd is in Amerika. En ook gevalideerd wordt in verschillende landen. Je wil niet dat, omdat je dan de rekening niet meer kan betalen, dat je patent ineens verloopt. Dat ben je dan gewoon kwijt. Dat kan, ja. Als jij niet de verlengingskosten betaalt, dan ben je je patent kwijt. Er zijn inmiddels al wel steunzolen uit de printer gerold. Dat klopt. Meteen al van mijn eigen voeten als test. En we zijn ook gaan kijken naar verschillende materialen. Want wat kan er nu niet? Je steunzool wassen. Als je hem hebt gebruikt bij het sporten. Ja, wij willen materialen die in de wasmachine kunnen, zodat je steunzolen niet meer stinken. En al dat soort dingen van wat er nu niet kan, dat willen wij zo meteen wel kunnen met onze steunzolen. De verwachting is dat de steunzolenprinter grote impact zal hebben als die definitief op de markt komt. Deze technologie is tegenwoordig beschikbaar. We kunnen dit soort beelden maken. Dan is het ook mooi om te kijken hoe we aan de hand van de technologie die er is, nu ook de zorgkosten kunnen verlagen. Want door het maken van zolen op deze manier kunnen die zolen voor een veel lager bedrag gemaakt worden. Nu moeten mensen wel ongeveer €200 per paar steunzolen betalen. En daardoor wordt het eigenlijk alleen maar bereikbaar voor mensen die echt een probleem hebben met hun voeten. En dat de enige oplossing zou zijn. Bekijk het een beetje als vroeger met de brillen. Kost een bril €1000. Deed je dat alleen als je echt niet meer veel kon zien. Nu kan je voor een paar tientjes een hele goede bril krijgen. Zie je dat veel meer mensen gebruik kunnen maken van de technologie van een bril in hun dagelijks leven. En zo is het ook voor steunzolen. Heel veel mensen hebben beenlengteverschil of hebben een probleem in hun, noemen dat bewegingsapparaat, dus last van hun schouders of hun heup of hun knie of hun rug. En dan begint het probleem eigenlijk bij de voeten. En door nu die voeten in de juiste stand te zetten en meteen al die zool te laten passen in de schoen waarvoor je hem wil, en dat kan dus met deze technologie, kunnen we dit bereikbaar maken voor veel meer mensen. En het is geautomatiseerd, dus het gaat veel sneller. Het komt uit een 3D-printer gerold, dus je kan het meteen meenemen terwijl je wacht. De techniek kan straks overweg met elke schoen die je aan je voet hebt. En wat fantastisch is, wat wij kunnen, wat op geen enkele andere plek in de wereld kan, is dat wij ook voor allerlei verschillende sportschoenen. Dit is ontzettend moeilijk. Een ijshockeyschaat zit heel veel metaal in. Wij kunnen dat metaal uit de data halen en dan precies de steunzool passend maken op die schaats. Maar dat kan ook voor een hardloopschoen of een wielrenschoen, of afhankelijk van het type sportactiviteit waar de schoen voor bedoeld is, daar passend de zool op maken. Het moet kicken zijn om daar zo mee bezig te zijn, ja, toch? Ja, ontzettend leuk. Echt wel gaaf om zoiets nieuws proberen te realiseren.